Er binnen net volle mensen die het voortwarme gevoelens krijgen bij dit beeld. Maar het is toch de Frieske vader des vaderlands. Stedhouder Willem Lodewijk. Dit hier is het 400 jaar lien dat Willem Lodewijk verstoor. En dat zou een mooie reden wezen kunnen om us huid weer eens goed uit te stoffen. Maar de virus looit alle festiviteiten plot. En zo kunnen we in alle rest en aandacht zien naar deze man. Want is het net juist bij een crisis dat we het rier kennen bij ons oude wieze huid? Historicus Josse Pietersma onderzoekt in hoeverre Willem Lodewijk antwoorden jan kan op de vragen van deze tijd. Het begint met een beeld. Welk beeld hebben we van deze man? Hij is toch echt een heel grote in de geschiedenis. Van Friesland, maar ook van Nederland. Tegenwoordig met zijn neef Maurits had hij de fungeringslijn onder Rusland. Als Willem Lodewijk er net west hier. Je weet er vanzelf nooit wat er dan verder al je bad in de geschiedenis, maar zoals we de geschiedenis nou kennen, dan hier we net het onafhankelijke Nederland hoorn wat we nou hebben. Dan hier we een volstrekt oorlog hoorn. Hij had gewoon het leger van een wereldmacht verslaan. Die wereldmacht, dat wie Spanje. Want we zitten hier in de 80-jarige oorlog. Willem van Oranje is vermoord. Lang voordat de toekomst van de Nederlandse Republiek veiliggesteld is. Het Spaanse gezag jouwt geen is. En het lot van de opstand leidt in handen van 2 steedhouders. Maurits van Holland en Willem Lodewijk van Friesland. En letterlijk van Greensloon en Drenthe. Het is erop of eronder voor de Nederlandse gewesten. Militair, liek hier bij de slag bij Koevoorden, en politiek. En op beide fronten liet Willem Lodewijk hem zien als een briljant leider. Dat is een mooi stukje geschiedenis, maar de vraag is, wat hebben we er nou nog aan? Wat had het voor zin om ons te verdiepen in deze man? In zijn karakter, zijn motivatie, zijn grote doel? Wie is zo'n bijzondere man? Ja, Willem Lodewijk is echt een bijzondere man. Waar we wel wat meer aandacht aan besteden mag, vind ik. En zit het dan in zijn karakter of in zijn prestaties? Het bijzondere van Willem Lodewijk is denk ik de combinatie van zijn karakter en zijn prestaties. Hoe dat gearwerken had. Op een uniek moment in de tijd. Dus als je een historicus vraagt je, of we Joer te die echt nog wat aan deze figuur herkennen? Ja, absoluut. Maar wat is dat dan? Wat hebben wij in een goedigheid in coronatijd nog aan een oude veld hier? De oude eeuw is er om zo goed als vergeten. De leeftijd van dit boek zei om ons alles. Dit is de biografie van Willem Lodewijk. En die is meer dan 100 jaar verlien in die skreun door Wagenaar. En het is nog steeds het meest wichtige boek wat er skreun is over Willem Lodewijk. Zei het ik wat dat er letter nooit meer een boek over hem schreeuwen is? Het zegt iets over hoe goed dat dit boek is. En het zegt ook iets over dat er blijkbaar voor historici heel lang net zo wichtig geweest had. En daarom steen ik je in het historisch centrum Ljouwert bij een tentoonstelling in aanbouw. Om te bezieken een line te lezen tussen een steedhouder in oorlogstijd en uw maatschappij in coronatijd. En dan moeten we toch beginnen bij dat beeld op het Ljouwerter Hofplein. Doordat het je delzet waard in Jontje 6 hier we blijkbaar verlet van een icoon.
Hoe die is als shit. Een beetje nuwer in het zwembadje. Nee, we spiegelt echt het wetter. Want we spiegelt wat Ja, dat is weer. in het harnas. En dat is echt wat het is. Hè. Het is natuurlijk op het vaste plak is het een veldheer, een generaal West. Die een hele grote rol spelen had in de opstand. En dat zocht op de wijze dat je hier steert. Maar een zweert, aan de andere kant het symbool van het stedhouderskip, de roede. Dat is die roede. Ja, dus er zit echt wel een bepaalde morele boodschap in. Hè. Als zocht echt nog in de recentere historiografie, wat mensen kunnen over hem zeggen. Het is de man van 1000 deugden. Ja. De man die net niet verkeerd deed in zijn leven. En dat is echt wel bijzonder dat Ian Saan namen had, troch de Iwan hinnen. En dat het echt bloed, onberispelijk. Ja. Hoe is het eigenlijk kwam dat Willem Lodewijk hier nou dit standbeeld gekregen had? Ja, dat Nootje Sijs? Ja, Nootje Sijs wie het moment van de onthulling. Hè? Ja. En dan net vanuit het eigen van oké, dit is een man die een hele soort voor Friesland dien had. Ja. Maar ik van nee, dit is de man die echt een hele soort dien had voor de Unie, voor de Republiek. En ik een hele grote bijdrage leveren had aan de strijd voor het geloof en tjin de katholieken en tjin de Spanjaarden. Tjin de onderdrukking. Ja, precies, tjin de repressie. En dat was eigenlijk een beetje het doel van dit beeld. Ja. Om Willem Lodewijk te zien als iemand die het voor de Republiek streden had. En Friesland in kluis. Maar net andersom. Ja. Ik zocht dit altijd een beetje in het rand van een oranje-offensief, om het zo even te zeggen. De koningen, Willem I, Willem II, Willem III, die waren net al te populair in Nederland. Dat begon onder Emma en daarna is het De vrouwen die hebben het omheen gebracht. Ja, en wat wel aardig is om te weten is dat er weer nog geen oranje mythe voor 1880. Dus je zocht eigenlijk, dat is eigenlijk een symboliek om het oranje gevoel in Friesland te stiepje. Dus zahien ze het mij dat beeld tocht. Willem Lodewijk als icoon voor het Koninkrijk der Nederlanden. De man van 1000 deugden. Vanwege zijn verdiensten en zijn onberispelijke imago van moedige en fromme lieder mocht hij in Jontje Sijs uw paardwezer wezen. Doch als Willem Lodewijk, dan komt alles goed. Een krachtig persoon, opdjeppen uit de geschiedenis, met alle antwoorden om de onwissigens van de toekomst om te kennen. Dat is net meer van deze tijd. Dus het is echt gewoon een beeld van dat moment. Van dat, ja, heel bot. Heel bot, ja. En ik van de overtuiging dat Friesland part uitmaakt van Nederland. En die aansluiting die we zocht in dat beeld. Er zit een Nederlandse tekst op. Ja. En geen Friese tekst. Ik zie het correct nog even te zien. Ja. Maar er staat echt nergens u's heid op. Nee. We nemen het altijd volsa. De vader van zijn volk. Ja. Ja, hoger volk is dat. Dat is Precies. En Friesland en de Unie en Nederland. Dat is... Was misschien wel degene die het leest. Vanzelfs. En dochs, klampen wij, het volk, dus juist in de crisis van deze dagen echt net weer verst om paardwiezes. Mensen met een koele holle en een warm het, zo willen wij ze zien. Het liekt als met de maatschappij hem zelfs opnieuw uitvinden. Hoe gaan wij ten naaien met elkaar om? Wat willen we verooien? Wat vinden we wichtig om mee te nemen de toekomst in? En dus hokker sturing hebben wij verlet van, hokker type lieder met no aanzien van het licht komen. En ik geloof dat juist bij zulke vragen een blik op het verliezen vertuten doet. Want skierdenis sliep het dus ideeën en had dat de scherpe randjes wat van de hitte heijaar. Else tijd is vanzelfs oors, maar de patronen bleven dezelfde. En verste patronen bieden vaak soort verst. En een pieplieds terugkijkje naar de toekomst. En als het dan wat langer sjost, dan is er samen in Ian die verlieking. Ja, ik denk eens dat er best wel overeenkomsten binnen tussen onze tijd en die van Willem Lodewijk. De hartstikke grote verschillen. Maar als je daar even terug terug de oorlog heen en terug onze technologie heen. Wat dan oerbleut is dat in de tijd van Willem Lodewijk weer een grote betiezing onder het volk.
De leiding wie de leiding net meer. De idealen, de uitzoekingen die wie verloren. Men moest er in een naai liekwicht ziekje. En daarin wie de maatschappij sterk polariseert, maar ook fragmenteert. Er waren alle ideeën en iedereen die zocht ernaar om zijn stem jet te krijgen. Als je dat soort elementen neemt, dan denk ik dat er sterke overeenkomsten binnen mijn joer te die. Een volk in betiezing, wat ziek het naar een naai liekwicht en nog net weet wat dat worden zal. Angstige tijden doe en angstige tijden nou. Zwargelijke vooruitzichten. In ons benauwde onwissens ziek je wie hard verst bij elkaar. Maar we zorgen ook vooral naar wetenschappers en het kabinet. Dit is een tijd waarin we elkaar moeten vinden over meningsverschillen en tegenstellingen heen. En zelfs naar de vorst. Alertheid, solidariteit en warmte. Zij moeten ons antwoorden, Jan. En ik vind het opmerkelijk hoe het haar taspraken beoordelen worden. Het gaat niet eens sabot om de feitelijke inhoud van de boodschap, maar om uitstraling. Rutte's optreden wordt presidentieel neemt en de koning hiet empathisch. Hoe zouden ze vroeger naar Willem Lodewijk zoen had? Dat is hem, de tweede van Lofts, derde. En dit is een hele mooie, want we zien hem hier maar treien van zijn broers. Hij kwam in een hele grote huishouding, 23 ben. Hij wie de oudste. Maar dit is wel van letterdatum, hè? Ja. Dit is na de deur. Ik denk dat Willem Lodewijk dit zelfs niet vond hier. Hij was een heel beskierde man. Ja, we moeten een beetje afstand houden vanzelf. Ik voel me nou trouwens, kijk, de showmaster. Ja. Hoe die tiet eruit ziet. Want het is een... Als je dan gewoon het standaard beeld haalt, dan is het van, nou ja, we hadden Spanjaarden. En die meer fout, van die meer katholiek. Ja. En de Nederlanders meer protestant. En dat is goed. Ja, dat is vanzelf net zo. Er was maar een heel iets tal dat bij de Gereformeerde Kerken zie je het in die tijd nog. Ja. Ik weet net precies het percentage van Friesland, maar het zal zo'n 10% misschien best hebben. Er waren een heel soort ministeren in die tijd, dus dopersen. Die hier ik nog een heel soort roomsen. Dus er was net een eenheid onder leeuwen in die tijd. Nee. Dan ontstaat die situatie dat in feite de Spaanse koning aan de kant zet wordt. Ja. Maar dat is juist, het pas echt eens een keertje losgaan hier in Friesland. Want dan alle partijen die willen naar die top daar. Iedereen wil nou in die leiding gaan. Dat... Ja. Nou, de steden die het nou de macht roeken, die het zelfs in feite besturen willen. En die de stedhouder dan, ik zeg als dingen die dwaan met wat zij zezen. Maar het Hof, dat wil dat regeringsvoer houden. Wilst die steden zeggen, nee, dat Hof dat maakt ook alleen nog maar een rechtscollege worden. Dat ben juristen, litten die maar de rechtspraak dan. Wij door de regering. Nou, en daar ziet Willem Lodewijk helemaal tussenin. Hij moest laveren tussen al die partijen. Binnen die steden van Friesland had je dan de steden die het over het algemeen wel trof fjortje wolletje in de Spanjaarden. Wil ze het platteland zei, ja, luister je, waar wordt vochten? Op het platteland. Ja. En onder willen ze het gewone volk dat dan het bordje is, dat wil gewoon rest. Dat wil gewoon verder maar duistig besteden. Waar kennen we dat toch van? Polarisatie in de politiek, polarisatie in de maatschappij, wantrouwen tussen stad en platteland. We willen even zeggen dat we nog net hier binnen maar wat er gebeurt. Hey politie, waar zijn jullie nou? Nee, maar dit werkt niet. Het verbonden rekkert uit de maatschappij op zo'n moment. Hè? Plus, wij weten nou hoe het aandoen is. Ja. Maar die mensen wisten dat net. Dus die ziet nog, het kan alle kanten uitgaan. Je kent het chance dat het nou gaat in Syrië. Op dit staat liep het Assad weer de winnende partij. Maar we hebben in de aandoen jaren zien dat het slagveld hield dit verscholen. Ja. En dat wie hier ik zei, dus de gewone mensen die wisten gewoon ik net van hoe dit aanrennen zou. Ja. Dus om wat voor kant maak je dan staan? Het voortvallen van wissigheden,
En het vinden van een nieuw liekwicht, nieuwe perspectieven, dat is nou net oors. Voor het vinden van nieuwe perspectieven willen we vanzelfs graag zelfs baas wezen. Maar als wissigheden voortvallen, dan zorgen we naar de oerhiet. De oerhiet moet voor ons opkomen en rap een beetje. Tijden hebben we tijden. Maar dit is van alle tijden. Nou, en dan vind ik het toch knap dat Willem Lodewijk uiteindelijk dan toch zo'n anker worden is. Hè? Ja. Hij had dus daar wel gevoel voor gehad om in alle geval een rest in de tent te brengen. Het was natuurlijk nog een tijd dat zulke farmen, steedhouders, tegelijk de militaire onvierders waren. En dat werkt altijd positief. Hè? Als steedhouder zelfs de troepen onvierst. Hij had ik bij een peer van zijn gevluchten is er verwonden rekken. Een keer dat er een kogel door de buik kregen. En dat er nog een uren terug vochten had hij mij voordat er een verbinding litten had. Dus ja, hij stierf voor de zaak. En ik denk dat het daarbij zijn soldaten heel wat motiveren had. Maar je zag natuurlijk wel dat ze vernemen dat Willem Lodewijk in zijn manier van oorlog vieren, dat hij er net op uit is om een proto-burgerslachtoffers te maken. Die wel krijgt net wat ze dan altijd nemen, de tactiek van de verschroeiende aarde. Hè? Daar moest hij niet van hebben. Hij wil net onnedig slachtoffers maken. Hij is net rancuneus. Nee, dat is ook heel bijzonder. Ja, daar zullen we meer wezen van hem laten. Een sterke maar milde lieder. Het is mooi te weten dat dat kan. Maar pas echt nieuwsgierig wordt het als we een beeld krijgen van hoe het soks werkt. Want je denkt dan al gauw aan een wat oudere, wijze man of vrouw. Ja, deze komt dan even op die oor. Maar denk erom, doet Willem Lodewijk hier de macht krijgen, wie hij nog maar 24 jaar. Briljant. Hoe kun je op leeftijd van 24 jaar al een soort van overwicht creëren? Het zijn al die mensen, die families die hier eeuwenlang al zitten sinds de middeleeuwen en bepalen. En dan komt er zo'n broekie uit Duitsland, amper Nederlands praten, en die mag dus manoeuvreren. Nou ja, letter dan ontwikkelt hij zich als een wijze man, zeg ik altijd maar. Dus dan kun je het snappen, ervaring en leeftijd. Maar een van 24, wonderbaarlijk. Ik vond het heel nieuwsgierig bij het bestuderen van, ik zie het gewoon op elke bladzijde van, ja, wat gebeurt er? Hè? Ja. Wat doet Willem Lodewijk? En dat er eens in die eerste tijd betrek in het politieke spel, exact, ja. liet er hem net echt jilde. En dat vind ik knap. Ja, hè? Ik vind het zo knap. Hoe kan nou een jongetje van... Zien, letter komt er nog eens... Ja, ik ben altijd maar horen vergelijking. Willem II, de stadhouder die ik maar 24 hier onder bewind komt, die reageert erin om als een bravoerderige jongen. Dat kan ik snappen vanuit zijn leeftijd. Maar die Willem Lodewijk... Maar die had natuurlijk ook heel snel bereiken die markten. Als ik te volle die partij kies, ja, dan geen kop onder. Dus het wie ik overleven en manoeuvreren. Nou ja, en wat ik heel grappig vind, hij had de verhouding met zijn heid op het spel zet. Want zijn heid zei, 2 keer daar, hij is al 1581, jongen, dan moest bij mij gaan waarom naar Duitsland, maar dat is hier niet te halen. Precies. En later nog eens, 15 nog wat, dat er trouwens in dat hier weer. Geen wij, door dat net, er is geen heer om te behelpen. Nee, staren gewoon het doel verenigd. Dat vind ik knap. Het doel verenigd en dan staren. Dat is het, hè? Ja. Dat doel, dat trof mij echt. Een protestants doel, een christelijk doel, werd er zijn eigen belangen en zijn eigen ambities, zijn ego ondergeschikt maken. Ja. Want dat zei ze nog wel van protestants. Hij is nog heger niveau, mag ik dat even zou drukken, dat het veel meer tolerant is. Maar hij had wel, kijk, zoals in Omke Willem van Oranje. Ik vind dat er erg op Willem van Oranje lijkt. Tolerantie in godsdienst, tolerantie, maar wel een doel verenigd dat het wel op een gegeven moment die strijd ophouden moet. Want het weer een chaos. En binnen die protestanten is het nog chaos. Dus, en dan win je volle meer katholieken als protestanten, dat weten we wel eens. Maar je wint volle meer katholieken, dus het weer net zo makkelijk. Maar goed, kijk wat het zegt. Hij had hier geen eigen belang prevaleerd. Ik zo ze net. Nee. En in plaats daarvan gaat er hem op de krieg richten. Ja. Dus het punt werd werkelijk het probleem leidt. Ja. En dan zei het er, en dat er in een rim van een paar maand
dan draait er in feite van een verdedigingsoorlog waarin de Friesen het behoorlijk moeilijk hier in de Gitter naar een aanvalskrieg. Nou, en eigenlijk draait het constant, hier langs over, om de sterk grens. Hè? Ja. En dan wordt alles, alweer, heel staar het doel wordt opbouwd van de strategie, want het is puur strategisch, om die sterk grens in staatshanden te krijgen. Hij weet heel duidelijk wat zijn doelen binnen, maar hij hoeft ze net voortendaligs. Nee, dat is juist letterlijk en figuurlijk waarom lopen en dan komt er weer. En dan dat hele opbouw van het verdedigingsmechanisme, of het offensieve mechanisme in dit geval, naar de sterk grens, maar al die schansen. Ja. En slag Koevoorden. Jongen, ik denk, bewonderenswaardig. Willem Lodewijk veroverde Greensloon, Drenthe en verjoeg de Spanjaarden. Een leider in crisistijd die het vasthoudt aan zijn eigen uitvoering, maar volharken naar oren. En die hem voortendaligs richtte op de opbouw van het loon. De Academie van Friendship, waar we hem oprichten, wist de Spanjaarden nog lang net verslaan winnen. De takkomst. Hij zit naar de takkomst. En dan is juist dat er net alleen nog denkt, ik mag je nou brandjes blussen. Ik mag wat er nou aan de hand is. Nee, hij is echt al dwan met je nee, moet je weer een loon opbouwd worden. Moet je een meerskip opbouwd worden. Dus zo'n academie die er opricht. In het begin van zijn tijd, al direct nadat er in Friesland kwam, is het qua elite is dus die universiteit in Friesland is dan dat had er betien hè? Ik lees ergens dat als er dan een hoogleraar aansteld wordt, die krijgt nog een advies van een collega van ja, denk erom, houd maar een kwart college of een kwart apostolisch briefje of zo. Want misschien dat het oors wel heel wijs onderbreken, maar dat de Spanjaarden weer omkomen. Het wie gewoon echt op een moment dat de strijd nog net streden weer. Nee, helemaal net. Wordt hier al dan gewoon opbouwd onder naar je steert. Ja, maar het is echt een stukje van oké, we willen eigenlijk hiermee het nieuwe geloof in Friesland brengen. Ja. Want er binnen ik doemnisnijdig, de mensen die wat weten van het nieuwe geloof, echt een goede interpretatie. En ik letter is een lidmaat, ik mij die in mij om de stichting van de Universiteit van Grens. Ja. Maar ik exact weer diezelfde inzet. Ze staan er gewoon, hebben we al een mooi nusje leiderschapskwaliteiten garren. Dat we nevens mij wel wat meer kennen. Ik nou nog. En dat maakt het dat Willem Lodewijk van mij dus een vader des vaderlands is. Ik alweer heel nog in Fries. Hij wie een Duitser. Hij spreekt geen Friesk. En hij gaat heel duidelijk in zijn diep Frieske sentimenten en oud langst met mijn Frieske vrijheid. Al met al bleef er wel een beeld oer van een man die hier in Friesland een allermachtigst soort uit de wijsheid had. Een man die zijn lot exclusief verbonden had aan deze provincie. Ja, volk, hoe nemen we dat? Maatschappij en het leven. Dus daar in midden in staan en het goede ervan. Klinkt heel gewoon, maar ik vind wel dat in nu staat er wel meer verantwoordelijkheid wezen mij. En van iedereen, ja? Dat geldt voor iedereen. Als je nou in het bestuur zit of in een potclub, maakt het niks uit. Of in een stedenzaal. Er moet wel die verantwoordelijkheid nemen. En daar vind ik, is Willem Lodewijk een heel uniek voorbeeld, exemplaar van verantwoordelijkheid nemen. Ja? Ja, vind ik heel knap wat er docht. Ik vind dit een verrassend zachte en amabele man. Als het hem saai in deze tekening juist. Een heid. Usheid. Net fixeerd in een romantisch en nationalistisch beeld uit Jontje Sais. Nee, voor mij is hij meer de heid maar waar ik soms in peteer ken. Bij waar ik de rieën ken. Dan vertel ik waar ik met de wanden ben. Dan vreeg ik wel eens of hij dat uit zijn eigen lippen ook herkent. En dan krijg ik geen pasklare antwoorden en oplossingen. Maar dan zorgen we wel patronen die me helpen kunnen in het vinden van mijn eigen paad. Sa helpt het hartje naar het verhaal van uw heid. Het jouwt me insjocht en reflectie. En soks ken ik altijd broeken. Juster, mooi en in tijden van crisis.
Ik denk wat dat er je, dan is Willem Lodewijk misschien wel een modernere hart als die autoritaire hart van het begin van de 19e eeuw. In de zin van, hij woel krijgt maar mensen niet peteer. Hij noeg mensen niet uit voor een meal, maar dat wie ik voor een goed peteer. En hij wie boppen dat ik een intellectueel. Hij lees de klassieken, hij kon over allerhande onderwerpen mij praten. Dus het wie ik net alleen nog maar een militair, maar het wie ik een man die midden in de maatschappij stier. Dus als hij jonger was, nou, als hij ouder was, ik denk van dat is hem wel schenkoerst als een soort van hart. Maar dat is wat oors als uw hart de grote held die wij vereren. En ja, precies. Dat doen we net meer en dat zoek ik net graag willen. Maar als nou vrees van, wat is het nou, Joete Dijs? Nou, dan kun je in dialoog met die man. Dan kun je welkom en dan stier op een plak met wat Bart is. Ja. En dan kun je wat is hier Bart? Dit is een stukje Friesland. Dus dat is een symbool. En dat is wat we Joete Dijs nog wel eens nemen, sense of place. Identiteit die verbonden wordt met het gevoel voor die omjouwing. Ja. En van dit is mijn huis, dit is het landwerk, het Lidbouw waar ik met mij verbonden viel. En dat is echt zo'n plak dat ik omzetten kenst. Ja. Oké, hier is wat typisch Friesland is. Dit is wat ik Fries vielen ken. Nou ja, en binnen nog wel eens mensen zoals hij hoort te die. Nou, het is heel complex, Joort, vind ik, Joort te die. Maar het is echt, wat gebeurt er na de crisis? Hè? Dan moet je een leider hebben die, om even de allegorie met Willem Lodewijk te hebben, die de Spanjaarden bestrijden kan. Ja. Maar vervolgens moet je echt het longen opbouwen voor de toekomst. En dat bestrijden van de Spanjaarden, dat gaat nou goed. Ja. Maar hoe bouwen we met visie nou dit loonwereld? Dat is een heel belangrijk punt. Houdt zo'n persoon dat vol? Ja. Nou, en dat wordt spannend. Dat kunnen we pas na dit iets. Hè? En echt, als de generatie voorbij is en er is een hele nee, dan kun je het echt beoordelen. Maar zat het nou, ben ik tevreden. Maar ik hou mijn hart vast. Waar komen we weer met z'n allen goed uit? En dan heb ik het net alleen over economisch, want dat is een heel belangrijk punt in werk. Maar ook sociaal en hebben we nou inzicht kregen niet, maar nou kregen hebben, broeken we die dan ook. Ja. Of vallen we in het orde waarom? Nou, en wie ter is de leiding in jouw stel, ik ben benieuwd. Ik hoop op een hele goede Willem Lodewijk. Het is de herkenning en het hartje naar de oerwagings die het een oor makken had. Dat helpt me vooruit. Soms treestend, vaak inspirerend.